vagerotse? Nee, is in die. Ondertussen gaan we even de kaart even updaten. We hebben geen train number. Even kijken. Stock info 1044 en het is de UBB. Zoom. Kijk het link. Yes. Pak een kaartje er weer bij. Good morning, get the local ready and wait for the signal to change. Note that passenger trains have right of way. Imported this train is limited 100 km an hour. Do not exceed this speed. Of in China. Maybe. Laten we de receiver maar uitzetten, want dat gaat niet goed. Even kijken, 100 kilometer een oude. Ah, rust in the house. Dit is de versie die op Steam te verkrijgen is. Dit is van dezelfde makers als de 1144 van de Skyhook Games en RW Austria. In ieder geval een deel van de makers. Deze is van Skyhook. Nog een keer dan maar. Wij mogen gaan. So, let's go. Van de mensen. Beetje mensen zien niks voor mogen, wel mooi. Ja, dat maakt het interessant. Stream je vaak extreem in het weekend, op zaterdag en zondagavond, rond 7:30.
Jeppa heeft ook nog wel een huis waar de stofzuiger doorheen mag. Nou, ik zou zeggen, dan huur je deze trein toch even in. Komt even door je huis heen. Woesh. Al het stof weg. Maar ook het huis is weg. Is gisteren nog gestofzuigd. Nou, dat is wat. Er zat er wel een klusje altijd weer, hoor. Dan loop je door je huis en hoor je inderdaad niks anders dan. Koetjes staan lekker in de wei te grazen. Niet closen. Hij is dicht. We hebben nog steeds groen. Still green. Stofzuiger gekocht. Dan hoop ik, Cleo, dat je genoeg of een heel bekend merk hebt of genoeg stofzakken in huis. Want of een populair model. Want als je iets minder populair model hebt, dan kan het nog wel zijn dat je de stofzakken later een probleem hebt om te kopen. Dat heb ik zelf ondervonden. Ik heb gelukkig nog dezelfde soort, of in ieder geval dezelfde formaat in ieder geval gevonden. Dus. Ik heb maar twee zakken gekocht. Varend tot dit moment de rit nog 35 kilometer. Het is maar 1000 aangeslaaf zonder zakken weg deze. Oké. Dat is ook een mogelijkheid. Ik ga gewoon een stofzuiger met zakken. Ik zou zeggen, veelzijdig deze lok. Oftewel, een goederentrein en een passagierstrein. Interesting.
beide verdwijnen in de mist. Is it niet a little bit misty? Leeuwen, anders krijg je zometeen het commentaar zo van, weet je wat, je hebt het ding gekocht, jij maakt het ook maar schoon. Ach ja, stofzuigen, dit is het klusje wat je moet doen. Het is beter dan vroeger dan alleen maar met de bezem aanvegen. Nou, dat is al heel... Zo zeggen, de afspanningen zitten erin, maar de afspanningen zijn nooit gebruikt. Deze route. Ik stof eigenlijk nooit af. Hier zit een stofspanpoint, niet normaal. Nou, ik zou zeggen, ik heb dat in het toilet bij mij op een of andere manier. Dat moet ik serieus, het toilet moet ik schoonmaken om de paar dagen. Of in ieder geval met het doekje afnemen, want er ligt zoveel blauwe stof en zo komt uit die lucht geblazen. Interesting combination. 1044 en een 1116. RTS Cowboy Truck schiet lekker op, Tom. Oh jee. Welkom. Even ietsje zachter de game zo. We gaan nog steeds voor varen tot dit moment. We rijden naar Duitsland. Vlak voor Lindo. Op het rangierterrein. En we rijden op dit moment hier.
still 26 kilometers left on our journey from Austria to Germany. We're here. Eens even kijken. Rutger met 164 uurtjes en Martijn met 220. En dan komt Rob even binnenvallen met precies 500 uurtjes. Party time. Oh yeah. Stefan met 139 uurtjes. En Drebuwe 0,33. Getting there. Nou, laten we zo zeggen, de uurtjes doen we er niet toe, zeg maar. Dus gaat op plezier, hè. Cleo 361 uurtjes. Koplopen maar 110 met 17. Ik ben benieuwd of jij de 111.11 kunt halen straks. Passagierstrein. Steeds groen. Weer lekker de nachtdienst in. Nee. Nou, je moet er maar van houden. Of ik moet. Dat kan ook. Dornbirn Track 1. Ik klaag zeker niet. Ah, dat is mooi. En groen. Is go is power, yes indeed. Maar helaas mogen wij maar 100 km per uur. Ik heb op 100 staan, maar we rijden 96. Oh ja, en dit is het nadeel van deze route, is hij klopt grotendeels wel met de kaart, maar op een of andere manier toch. Dan ligt hij ernaast, dat deze is toen gebouwd, deze route, zonder die Google Maps integration.
Niks. Dat is ook rap een spul worden qua API. Ja, je moet nu een... nog niet alle accounts, maar bij de meeste accounts moet je nu een creditcard hebben ingevoerd. Wil je echt het volledige gebruik van maken. Heb je die niet ingevoerd, dan ben je gelimiteerd tot één tile per request of één request per zoveel tijd of zo. Dus, en aangezien als je al een vlak van 9 een stuk laat, het zijn al 9 requests, dus... Ja, en je hebt tot $200 gratis, maar toch moet je die gegevens invoeren. En op zich aan een creditcard kom je vrij simpel, voornamelijk bij de Rabobank. Zolang je in ieder geval de creditcard zeg maar, gewoon kunt aantonen dat je een rekening kunt betalen, dan krijg je gewoon een creditcard voor 1,50 euro in de maand. Voor de prijs van een extra bankpas. Ik heb er nog geen last van. Ja, het is nog niet elke account erop. En bij sommigen werkt het weghalen van die API-key nog, en bij anderen weer niet. Dat verschilt. Het is, wordt in batches wordt het overgezet. Dus op geen moment, als je geen moment dan laat je zeg maar geen tiles meer in of één tile nog. En that's it. Ja, dat werkt de routebouwer ook niet echt dan meer zo mooi. Zou je bijna zeggen zo van doe de OpenStreetMap of zo, maar zoals wat je hier ziet. Die klopt ook aardig. Rap ik voor hem. Sorry. Maar ze is gone. De kat is. Ik zou zeggen, laat het hier op los, die gaat wel op muizenjacht. Twee kilometertjes en dan zijn we er weer en we hebben nog steeds groen. Ik werkte in de pannenfabriek als productietrucker, dus de ene dag rustiger maar 5 ritjes. Andere halffabrikaat vervoer zoals 12 ritten, dus een beetje stresswerk. Gaan met z'n tweeën dus om en op. Wat doet daarop uit de lucht? Een passagierstrein. Oh, dit is volgens mij die aftakking naar... ja, dit is de aftakking naar Zwitserland. Dus vrij snel hier kom je alweer in Zwitserland uit, zeg maar. Ik ga het wel even laten zien. Maar is dat hier al vrij snel? Of nog niet? Ja. Nee. Helaas niet. Nee, het is verder op de brug. Hoor ik daar? Zwitserland. Martijn, psh. Nobody said Switzerland.
dat is op zich wel een goed idee. We kunnen soms nog een klein ritje doen op de Arosa-baan. Dat is een mogelijkheid. Die hebben we ook al een tijdje niet meer gedaan. Moeten we maar even kijken. Zometeen 60. Ik rem alvast af. Dubbel geel, dus we hebben rood zometeen. Lustenau en Sint Margriten. Dat is hard. Moet dan hier ergens zijn. Een 11-16. Net aan de andere kant ook. Ik zal zo even kijken, ik moet even afremmen. We hebben rood. We kunnen nog wel even doorgaan. Oh hier, Portal Austrian Swiss Border. Hier zo. Ik heb hem gevonden. Dat is de border tussen Zwitserland en Oostenrijk. Venamat, thank you for the follow and welcome to the stream. Daar staan we dan. Vanwege namelijk het enkelsporige traject. Gaat ook niet. Ja, dat is vanwege dat deze niet helemaal goed ligt, zeg maar, op de coördinaten van de kaart.
Let's go. Nou, ik moet zeggen, ik vind de rijtuigen, diegene die je zo net voorbij zag kwamen, komen, weet je, van de ÖBB, dat zijn op zich mooie rijtuigen. Het zijn wel de rijtuigen van de Semmeringbaan, dus dat wel. Die vind ik op zich mooi. Daar sta je dan en er komt een trein als een stofzuiger langs. Woesh. Nou, we zitten nog in Oostenrijk, maar over niet al te lang gaan wij alweer de grens over richting Duitsland. Remco, wat jij, heb je al de blueprints verwijderd? Ik heb zeg maar een utility, zeg maar een batch file die run ik om alle blueprints te verwijderen als mijn game niet opstart. Dan doet het in één keer het wel. Maar het kan zijn dat het dan eventueel soms ook nog even duurt voordat hij alles opnieuw moet inladen. Dus dan leest hij alles op, zeg maar. Is gewoon een commando runner genaamd del, dus del slash s volgens mij, en dan blueprint.pak, blueprint.pak ofzo. Laten we maar even weer naar 100 gaan. Rust in de huizen. In Alpenstofzuigermeer. Maar sowieso inderdaad, we hebben nog 3,4 kilometer, dus we laten hem lekker uitrollen.
Oh, dat zeker. Maar voor het geval voor de mensen, wij zitten inderdaad in Duitsland op dit moment. Ik moet zeggen, het is wel een goede rem in deze trein. Let's go. Klopt, ja, die 1304 die staat in Zutphen. Er staat ook een keolusse lint naast, op de foto. Oeh, we hebben een stopping point, mensen. Voor de Zutphen, dus ik ben er weer. Ik kom terug, Stefan.
Al zeg ik het zelf, mooi geparkeerd. Wel dan, a German local will take over from here and take the train to Munich.